Yo, welkom, nieuwe vlog. Vandaag gaan we iets speciaals doen. Ik mag voor het eerst namelijk naar Parijs. Oh, nou zie je. Ik ga ook naar Nijmegen, dan naar Amsterdam en dan naar Parijs om even een spelletje te spelen. Yo guys, what's up? How's it going? How's it going? Je hebt een beetje blauw op je oog. Hey Ronald. Yo man. Hoe is het in Parijs? Het is zeker leuk, het is alleen koud. Jee, yeah, we zitten te wachten in een rijtje. Ja, wat gaan we doen? We gaan werken onze chin game vandaag. Waarom denk je dat ik deze sjaal om heb? Ik bedoel, puur voor de chin game. De dubbel chin challenge. Het is wel heel Parijsig op zich. Ik zie er licht gekut omdat het donker is. Het is de eerste Parijs dat je ziet, ja. Ja, het is de eerste keer in Parijs. Eerste keer dat ik op die stoep tegenstap. We zitten al uren de kou te trotseren voor voedsel. Maar we vinden niks. Ik ga dadelijk een steegje in en op muizen jagen. Oh shit. Heb je klein geld? Ronald, gaat het? Heb je klein geld? Heb je honger? Kom je maak hier. Nou, dat zijn de geluiden van Ark. Ik? Oh. Kom maar, even een leuk grapje, hè? Ark related, rudimentair, ja. Ark. Je kan niet rudimentair schrijven zonder Ark. Precies. Oh, wacht. Ik sprak laatst Timo Thijs. Ja? Ik sprak laatst tijdens de opname. Hij baalde. Oh, doe de honderd keer. Je jas is toch ook. Oh shit! Oh damn! Ja, het... Daar gaan we op krijgen. Je hebt hier wel een hele lading rauwkost gekregen. Aardappel. Het is goed voor de lijn, hè? Ik heb saladeresting eroverheen. Ik heb een kwakje van een Fransman. Jij hebt gewoon meer salade. Het is alleen een beetje een Frans kwakje overheen. Nee, wacht, moos niet zien. Die eet vlog. Nee. We hebben ook gewoon vier van die burgers. Je zit dus echt gewoon geen aardappel in. Het is letterlijk een holle ruimte. Je kan er doorheen kijken. Welke gast heeft dit allemaal ingetypt? Ik moet naar 1. Ik moet naar 1. Nee, jij moet naar 5, toch? Nee, ik moet naar 1, maar ik heb de rest al voor jullie allemaal ingetypt. Iemand heeft geruft! Nee, iemand heeft geruft! Ga wegsteken! Is er niet nog een lef? Want dit is iemand heeft hier echt een poep het gelaten, hè? Nou, ik niet. Ik was het alleen buiten op straat, ik zweer. Oh, dit is best wel sexy. Oké, yo, we zijn eindelijk in de hotelkamer. Het is pittig laat. Het is 7 voor 10:30. Om 10:30 hebben we bij de receptie afgesproken. Die hamburger die ik net had, die was gewoon messed up, oké? Okay? Is gewoon messed up. Maar ja, ik ga nu dus even hiermee stoppen, want ik moet echt even iets regelen. Maar kijk hoe luxe. Kijk dan, een tv'tje. Trouwens, ik kan jullie gewoon meenemen naar het toilet. Dat is helemaal geen probleem. Ik moet er toch naartoe. Ik moet toch naar de play, dus waarom gaan jullie niet gewoon mee? Oh, le petit chambert. Oh. Oui, oui, oui. Oui, oui. Voor wie zijn die kwakkies? Oh, man. Yo, dit doet me denken aan mijn revalidatievlogs, man. Het is 6:30. Ik heb denk ik zo'n 4 uur slaap gehad of minder, want ik heb heel lang wakker gelegen. TV staat nog aan, dat is wel mooi. Ik neem maar meteen even douchen, want om 7:30 gaan we ontbijten. En 8:00 moeten we verder, dus... Nee, wacht dat. Yo, negeer mij, ik ben nog niet wakker, oké? Okay? Zo zie je eruit. Als je toch nog iets langer wil slapen. Ik ga mezelf even opfrissen, jongens. Trouwens, dit schilderij is fucking creepy. In het donker, als je alleen die tv aan hebt en je daar ligt te pitten. Je weet dat er iets naar je kijkt en daar hangt er nog een. En ja, shit. Maar ik kan dus even mijn haar feunen. Alleen dat ding is zo gevaarlijk, ik zweer. Het is eng, ik neem jullie wel even mee. Ik bedoel, kijk, dit is dit. Het stelt niet veel voor. Maar als je dit doet... Het maakt een reet te veel lawaai. Dus ik denk dat ik mijn hoofd even in een vliegtuigmotor ga stoppen. Een straalmotortje. Kijk, denk ik een mooi lang kort, verbrand haar van... Baguette! Alright! Ik moet zo dus ontbijten. Laten we eens even kijken hoe het uitzicht is in Parijs om... 7:30 ochtends. Wow, dit is een gebeur. Dit is ook een gebeur. It's super pretty. Daaronder spreken we dadelijk af om te ontbijten ergens. Dus als iedereen er al staat, dan kan ik zeg maar... Nee. Het staat gewoon, hello Rudy. Ja, blijkbaar is hier dus ook gewoon een keukentje. Ik had dat gisteren helemaal niet gezien. Want er is hier echt veel te weinig licht. Is dit een... Ik ga maar eens ontbijten. Dit houdt niet zichzelf, zeg maar. In deze...
goddelijke staat. Hey yo, oh, lekker gaar. Oh. Ik wacht op ontbijt mensen tegenover een fucked up schilderij. Weet ik wat allemaal, we zijn nu onderweg naar de Ghost Recon Wildlands. Ja, wat wil je noemen? Evenementen uit... geen flauw idee waar. Ik heb ongeveer 20 minuten lopen, dus ik heb een Pokémon aanstaan. Ik heb een kilometer. Probeer een beetje van Parijs te laten zien, maar het is echt het ene zelfde gebouw na het andere zelfde gebouw. Dat is dan weer een beetje jammer. Okay. We gaan even een heel stuk lopen naar een of andere plek in Parijs om een spelletje te spelen. Game heet Ghost Recon Wildlands. Ik heb weinig info, mijn hersenen staan nog op non-actief. Ja, een hoop ellende. Een mooi shotje. Ik wilde hem eigenlijk wegslaan, maar ik was te laat. Doe maar. Ik denk dat die rechter het liefste is. En hij heeft een mooiere boezem, dus. Ik ben echt bang als ze gaan pikken, man. Het is een chicken. Die chickens die doen niks. Ze zijn bang voor. Ze zijn een beetje verlegen, hoor. Je moet ze eerst even maar even warm maken. Het platteland. Ja, dat betekent niet dat ik kippen heb. Hadden we wel. Maar je hoeft dat stereotype niet aan te vullen. En daaronder is er nog een chicken, hè? Die is woest. Ja, die is een beetje wild. In principe, als je met het perspectief speelt, is het best groot. Ja. Ik bedoel. Het is. Ik ga hem aaien. Ik ga hem aaien. Hey, chill. Kalm je. Hij loopt gewoon weg nu, hè. Je hebt hem verprutst. Ik heb een koffieadem. Chickens don't like the koffieadem, man. Nice booty. hey, nice ass, bro. Oh. Ja, die chick heeft wel een mooie ronde borst. Redelijke Oh, shit. Allemaal voor een motor. Ah, Rudy. Ah, die kwaliteit. Ah, wat is er mis mee? Wat is er mis mee? Ik bedoel, jij hebt je werk gedaan toen. En nou moet ik weer binnenkomen vallen. 2017, een week later, Rudy. Om jou te corrigeren met jouw onzin. Dus ga weg. Oké, hallo iedereen. Dit is 2017 Rudy. Ik ga het even overnemen. 1 op 1. Oh kijk, chickens in het spel. Help, boe. Kijk eens aan, mooie koe. Gaan we lekker volgen. We hadden allemaal van die hamburgers, jongens. Oké, niet allemaal, maar sommigen wel. Hamburgers zijn wel oké. Baby, it's a fire. Oké, guys, deze game is Ghost Recon Wildlands. En het is zeg maar een super toffe game. Je kan het solo spelen of met z'n vieren of drie, I don't know. Multiplayer co-op. Co-op is super vet. Jullie kijken nu naar de singleplayer beelden. En hier in dit stuk had ik een drone losgelaten. Die deed van mij het werk, zeg maar. Dus die laat je los, kun je enemies taggen van, oh, oké, wat is de situatie? Pak, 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 pak. Goed zo, Rudy. Je bent fucking goed. Ik kan vliegen in fucking choppers. En nog veel meer dingen. Het is een super grote map. Je kan echt heel veel doen. Echt, oeh. Dat is mij anyway genoeg met de boot, hè. Jack and bring it to the rebels. Headshot. Nailed it. Ik sta nu op het lokale filmplein, want er zijn hier veel te veel YouTubers van veel te veel nationaliteiten. Ben je weer aan het vloggen, Rudy? We hebben een lekker singleplayer game, we gaan daar co-op doen. Oh wacht, ik vier wij weer. Echt iedereen om me heen zit te vloggen. Ik bedoel, en hier zitten ze ook te vloggen, want... En wat we zijn afgehaald, dat is Shine is eraf had. Dat is mijn nieuwe filmstijl. Oh wow, die is al relaxed. Het is wel een kek gezicht. Ben ik weer, bitches. Ja, eigenlijk vooral om te zeggen, de kwaliteit was matig. Vooral de audio. Oké, deze keer het multiplayer gedeelte van Ghost Recon Wildlands. Oh Rudy, oh je bent wel heet. Zo te zien aan de thermal vision, de hitte visie. ja. En nu komt dus het mooiste fragment uit het hele filmpje. Ik was de piloot. Ik kan het niet verkloten. Jullie weten dat ik de beste piloot ben ter wereld. Toch? Ik vond ook geen enkele missie. Ik ben een meester in piloteren. Niks kan er fout gaan als ik... Oh my god. Wat slecht. Ik ga maar weer. Het pedaal zat vast. Mijn benen waren... Excuses. En hier was het hele team weer dood. Dus het kwam allemaal mij aan. De held van deze serie. De hero that Gotham deserves. Kijk, hier. One nation army, one man army. Geen probleem. Ik fix dat. Ik fix dat. Jullie weten het. Ik ben goed. Kijk, hier. Hoppa. Teamgenoot geholpen. Oh, we moeten verder. Een andere missie. We moeten beter communiceren. Kijk, hier ging het over iets serieuzer aanpakken. We hadden het eigenlijk al 5 keer verkloot. Dus we zitten hier lekker te snipen met z'n allen. Niet op de geest.
Oh, hij gaat er vandoor. En vervolgens, het doel mocht je niet doden, oké? Het doel mocht je niet doden. Dus wat we moesten doen, ze moesten die auto kapot knallen. Nee, niet kapot. We moesten hem saboteren. Dus wat ik deed... Dus wat wij deden, dus we gingen gewoon vet aan donut. Sandwichen, wat is een donut er nou weer? Rudy, wat zeg je nou allemaal? Ik zie je wel, maar je zegt niks. Ik hoor je wel, maar ik hoor je niet. Ja, totdat de tijd voorbij is zeker. T-back. Oh, lekker. Je bent echt een pro-sniper. Sniper naar mijn hart. Oh, nog zo één. Heerlijk, Rudy. Heerlijk. Oeh! Yeah, Jiggly Tanks! What up, Jiggly Tanks? Maar anyway, dat waren de gameplay beelden voor het event. Ik denk eerlijk gezegd dat jullie het ook leuk vinden dat ik een co-op serie van deze game ga starten zodra die uit is. Met wat jongens. Ik bedoel, ik wil een hele tijd van GTA opnemen, maar ik heb die deels gewoon alles al 600 keer eens gedaan. Dus ja, ik weet niet echt wat ik erin op moet nemen. Dus ik overweeg eigenlijk om dit op te nemen, omdat het best wel fresh is en cool. En ik hou er wel van die team-based pack-ups. Ik kan zoveel rondklauwen, jongens. Wow, en hier is Rudy nog verder in de toekomst. Sorry dat deze video een beetje vreemd is, jongens. Ik kan er niks aan doen. Als je trouwens iemand op de achtergrond ziet slapen, dan ben ik dat niet. Dus vrienden. Het is laat, oké. Ik zit nog steeds aan de video te werken. Ik ben even aan het vloggen voor de video. Ga maar lekker slapen. Anyway, op het einde van het evenement hadden wij nog een activiteit waar wij zeg maar een USB... Waar we zeg maar een USB moesten zoeken in een kelder. Waar allemaal mensen waren verkleed als drugskartelmensen. Die ons zeg maar overhoop konden knallen. Dus dat was echt zo'n sneaky stealth mission. Die achtergrond beweegt te veel. Ja, dat is zeg maar het volgende fragment wat jullie gezien. Het was echt super grappig. Best wel trippy, want we zaten echt heel goed in de rol. Dus als je het verkloten, dan waren ze ook boos en zetten ze maar uit te schelden. En ja. Dus kijk, we begonnen daar in dat kamertje. En we moesten hier in het hele gebied die USB dus zoeken. Ging perfect. Oké, cool. Nou, Maar ja, omdat ik dus super moe was toen ik helemaal thuis kwam en alles vergeten ben en het super druk had en et cetera, 2 weken verder. Nu ben ik hier
video is bijna afgeëdit, maar ik ben nu een weekendje weg met mijn vriendin. Ik zit in Den Helder. En ik heb dus nog geen outro gedaan en dat stukje van tevoren ook niet. Dus hey, ik wil ten eerste Ubisoft heel erg bedanken dat ik mee mocht met deze reis. En de game is vet. Ik ga hem zeker nog spelen. Ik hoop dat ik even een groepje bij elkaar kan samenleven om mee te spelen. Want ik vond het echt heel leuk. En de ervaring zelf was ook gewoon tof. Dus Ubisoft heel erg bedankt. Jullie ook heel erg bedankt voor het kijken. Ik vind het leuk doen om dat blumpje mogen delen. Me liken en de wachten dus dat blumpje. Het is echt laat, ik zweer. Ik wil slapen. Maar het is bijna klaar. Maar ja, thanks voor het kijken en ik zie jullie in de volgende video. Spitta! Rebecca, wil je nog wat zeggen? Trusten. Trusten. En ik heb de beste kin ooit.